Hertog Jan. Hé? Het ging zo goed dat ze het zelfs bier naar mij genoemd hebben. Hertog Jan, ja, leuk is dat, hè? Ja, dat is ook alle aanleiding om een beetje. Hè? Nou, weer een goede wedstrijd gespeeld, Jan, met Dino 1. Of kijk je er anders op terug inmiddels? Nee. We hebben juist een hele goede wedstrijd gespeeld. Tegen Voorschoten. Tegen Voorschoten. En helaas weer voor de derde keer in de slotfase. Voor de tweede keer een strafschop tegen. En tegen Vitesse ging het in de slotfase van een buitenspelgevalletje ook niet helemaal goed. Dus dat was heel erg zonde. In dit geval een persoonlijke fout van een speler. En dan gaat het even mis. Maar ik moet wel zeggen, het geeft vertrouwen voor de toekomst. Als je 1-1 kan spelen tegen het grote Voorschoten. Die op de tweede plaats staat met allemaal coryfeeën in het elftal. Die niet in staat zijn om ons eigenlijk helemaal weg te spelen. Vind ik dat van ons een zeer goede prestatie. Ik las het verslag op de site van Voorschoten. Die waren niet zo blij met jouw ploeg. Nee, maar die man die had een afspraak bij alles anders, heb ik begrepen. En hij had nu een gekleurde bril op, maar hij moet gewoon een naturel bril op. Want die man die begreep niet helemaal dat voetbal ook een onderdeel van het voetbal is, ook strijd. En als een topploeg naar het nietige Duno komt, kan je verwachten dat Duno natuurlijk een stukje strijd op gaat voeren. Dat is toch heel logisch. Dat doet elke ploeg, elke topploeg zal strijd leveren om een goed resultaat te halen. En als wij dat doen, zijn wij ineens een schopploeg. Nou, volgens mij hebben we net zoveel gele kaarten als Voorschoten gehad, dus volgens mij was die verhouding wel redelijk gelijk. Maar ik vond het een verslag van echt met groen-geel getint en dat vond ik niet zo goed van hem. Oké. Okay. Even over Duno maar. Hoe kijk je nou zelf terug op zeg maar, de prestatie? Wat lukte er wel en wat lukte er niet van wat jij vooraf had bedacht? Nou, het probleem is dat we natuurlijk in het verleden scoorden we wat makkelijker. Nu hebben we natuurlijk 8 wedstrijden gespeeld, 4 verloren en 4 gelijk gespeeld. Waarvan die 4 gelijk, daar waren toch wat wedstrijdjes bij dat we behoorlijk wat kans hadden. Ik denk dat we eigenlijk toch een puntje of 4-5 meer hadden moeten hebben. Sommige mensen zeggen 6-8, maar dat is dan erg overdreven. Maar, dat is een groen-zwarte bril dan, hè? Ja. Waar je nu gewoon vanuit een neutrale bril zeker 2 keer zo'n situatie met zo'n strafschop die dan vlak voor tijd gegeven wordt, wel of niet terecht. Hadden we wel een puntje meer moeten hebben. Nou, waar we gewoon heel erg aan hadden moeten wennen, dat is het tempo en de snelheid, hoe het spel gespeeld wordt in de eerste klas. Maar ik vind dat de spelers dat nu steeds beter gaan doen. Wat ik wel heel opvallend vind is dat spelers, wij trainen 3 keer in de week. En we worden door geen enkele topploeg die dan 3 keer in de week traint, conditioneel van het veld afgevaagd. Want normaal gesproken zou je dan de laatste 20 minuten problemen moeten krijgen. Maar dat is niet zo. En natuurlijk zou je scherp kunnen zijn te zeggen, ja, maar in die laatste 10 minuten krijg je wel steeds een strafschop tegen. Ja, goed, een verkeerde terugspelbal van afgelopen week heeft niets met conditie te maken. Hey, ik vind het leuk wat je allemaal zegt, maar de vraag was, wat ging er nou allemaal goed van wat je had bedacht afgelopen zaterdag? Over afgelopen zaterdag? Ik dacht dat je bedoelde de hele periode al. Nee, je moet wel luisteren wat ik vraag. Nou, eigenlijk, afgelopen zaterdag ging eigenlijk alles goed. Want we hebben van tevoren afgesproken dat we een bepaald strijdplan zouden voeren door heel kort en fel te spelen ten opzichte van Voorschoten. Ik had gevraagd om mijn spitsen weer te zien in de rol zoals ze vorig jaar speelden. Enthousiast, jagend op de balbezittende speler van de tegenpartij, jagend op de achterhoede van Voorschoten. Dat hebben ze absoluut goed gedaan. Afgelopen zaterdag vroeg ik ook of Darryl gecontroleerd wilde spelen. Dat deed hij prima. Op 1 of 2 momenten nadat hij wat ongecontroleerd speelde, als ik het bedoel. Ik heb aan Boshoff gevraagd, jongen, laat nou eens zien wat je kan. In de tweede helft speel je altijd vrij uit en heel goed. En dat wil ik nu ook in het eerste helft zien, want je kan gewoon vreselijk goed voetballen. Nou, die heeft een hele puik wedstrijd gespeeld. Dus al dat soort zaken zijn eigenlijk heel goed gegaan. Ook de combinatie Eversdijk met Jack Donk. Dat Eversdijk er wel eens overheen kwam met plaatsen overname van Jack Donk. Dat zijn zaken die allemaal prima verliepen. En niet te vergeten het centrale duo, Roy Kappenburg met Barry Heiligers, wat gewoon uitstekend speelde. Dat is mooi. Dus je elftal voor zaterdag staat ook al? Nee, want je weet altijd dat er wat kan gebeuren. Darryl is tegen zijn 4e gele kaarten gelopen, dus die is er niet bij. En Barry Heiligers is er ook niet bij, want die heeft een vrijgezellendag van de bruiloft van zijn broer. Dus wat dat betreft zijn die er niet bij, maar we hebben goede vervangers staan. Steven van der Kruk had afgelopen zaterdag zijn plaats verloren in het eerste elftal als aanvoerder. Dat was natuurlijk heel sneu voor hem, maar goed, dat is een keuze die de trainer maakt. Ja, dan zal hij zaterdag de kans krijgen om te laten zien dat mijn keuze voor hem in ieder geval niet terecht was. Want hij zal de plaats in gaan nemen van Darryl. Dat is denk ik wel reëel en logisch.
En Koos Kalsbeek zal de plaats innemen van Berry. Dat is denk ik ook geen gekkigheid. En dan ga je naar Rijnvogels aanstaande zaterdag. Ja. Ploeg die thuis nog geen wedstrijd won. Dat zullen ze dan nu wel een keertje willen doen, denk ik. Ja, maar dat is niet de bedoeling natuurlijk. Wij moeten daar in ieder geval niet verliezen. We willen toch proberen om daar dan ook dan toch de eerste overwinning binnen te halen. Nou, dat zal hartstikke zwaar worden. Het wordt een 5-punten-wedstrijd geloof ik, als ze dat zo tegenwoordig noemen. In ieder geval 6 punten, of hoe het ook noemen. In dit geval 5 punten. Als we verliezen, dan kom je op 5 punten te staan. Maar wat een hele cruciale wedstrijd voor ons. Als we die zouden kunnen winnen, dan heb je kans dat we een goede fase ingaan vlak voor de winterstop. Ja, verlies je zo'n wedstrijd, dan wordt het wel lastig. Maar goed, dat is nou eenmaal sport. En als je verliest, dan zul je die weken erop weer je punten moeten gaan halen. Maar we gaan zaterdag zeker ons motto, strijd leveren, gaan we zeker weer op de mat leggen. En als je zaterdag wint, dan wordt het gezellig? Ja, maar het is toch altijd wel gezellig hoor. Want afgelopen zaterdag was het toch ook weer behoorlijk gezellig. En ik denk dat het ook de kracht is van onze club, maar ook van de spelers. Dat als wij zouden verliezen, dan vergaat de wereld niet. Dan maken we het toch nog wel gezellig met elkaar. Tot slot, je nieuwe club heet? Weet jij het? Nee, ik stel de vraag en jij de antwoord. Ik heb een ander nummer genomen, want ik werd zo verschrikkelijk veel gebeld door al die clubs die allemaal maar interesseerden. Van GRC Groningen tot MVV Maastricht. Nee, er is nog helemaal niks bekend. Er is ook helemaal geen contact. Er zijn wat informele contacten hier en daar, maar dat stelt niet veel voor. Dus het is allemaal nog helemaal open. En dat geloof je niet, want het is echt zo. Nee, maar goed, ik kan ook zeggen, want je mag nog één keer solliciteren. Nee. Volgende keer. Zit hij op de vacaturebank? Nou, er komt nog een keer. Ik dacht, ik krijg er een beetje medelijden. Loopt er nog zijn trainer ergens rond en niemand wil hem. In mei zie je dan zijn trainer lopen, zijn handen in zijn zak, hoofd op laag, voetbalschoenen aan, opkijk duin op de boulevard. Oh, dat is die Linkhof, die zit zonder werk. Nou, als het zover is, mag ik hem nog een keer filmen. Oké, zaterdag, hoe wordt het? 1-2. 1-2. En dan volgende week weer taartpunten op Duna TV. Zullen we dat afspreken? Ja, is goed. Gaan we volgende week taartpunten doen. Met de taartpunten. Met de punten. Hey, succes. Ja, dankjewel.